Ja, Piet wie Piet en de kinderen die hem vervangen, alhoewel het wapenzeden, dat is natuurlijk wel helder. Als je nog hebt Piet ik het bij goed regelen, we hebben nog een week vers waar, we hoeven nergens naar de zin, het is alle dagen zinderskien. Alleen voor Piet dan weer. Bot oandien is het terug het Hommelsversterren van Piet Paulusma. Oud-iersmaster en voorzitter van het Frieske iersboen Jan Oostenbrug koerde waarman goed. Zowel privé als professioneel. Nevens hem is Friesland met Piet zien versterren, een man met kunde en oorschinverlen. Ik heb wel voorbeelden dat ik in een belly zo een boer bijvoorbeeld, en zei van nou, zei de vrouw, maar je net hem jou weer een belly, want dan is Piet ervoor en dan is de zaak al verlend. Ik zei ja, dan bel ik even naar Piet. En zijn de autoriteit is. En dat merk je dan eens, als je dat zo'n bericht valt, want je houdt hier rekening mee dat Piet de heer is. En dan, dan is het gewoon, dan is het toch wel bijzonder. En dat is heel purrig zullen het zo vielen. Oostenbrug en Piet werken nauwgeer in oren naar de haast alweer sterrentocht van 2012. Piet zien voor Sissing dat er taai waar aankwam, kloppen. Hij houdt de iersmaster scherp op de hichten en hij stiet altijd voor meesken kleer. En dat typeerde hem. Ik koos altijd een beroep op een man, hè? Piet die bellest en nou, wat is er? Nou, ik ben dan voorzitter van de Iersclub Laatje. Nou, Piet, kan je even met SBS bij ons komen weer dan? Ja, komt ook wel even dat. Ja, we hebben een fakkeloptochtje, een beetje reclame en dan kan Piet en dan stiert er tussen het volk in. Heel toegankelijk benaderbaar en altijd goede zin en tomeloze inzet. Net alleen nog voor Oostenbrug en zijn collega's had Piet van Grut belang west. Ook voor de boeren wie de waarman onmisbaar. Zij veren als een kompas op Piet zijn waarberucht. Haast het kulen en zei de eerste snee. Nou, dan is het wel belangrijk dus dat we een verste periode hebben. Dus dat we alles wel mooi op tijd om kan krijgen. En als hij dan zei van jongens, in het laatste van de week wordt het wat een oorwaartype. Nou, dan begint de telefoon redelijk oud te rinkelen. En dan maken we alles weer om turnen en doen om alles weer op tijd om kan te krijgen. Ja. Om Jelwe moest de brei opwijzen. Want dan kwam het waarberucht van Piet. Een soort boeren zitten dan plat voor de radio voor Piet zien voor Sissings. Want daardoor kon de hele dag in eens oorsbudden. Toen weer een boer, die de man eens maar bellen. En die zei, nou, het kunnen wel de tweede helft van de middag. Dus, nou, klaar, dat hebben we zo. Maar toen jou weer, toen kwam Pieter voor en die zei van, mensen even wachten, ik zal eerst de lamp even opdoen, want het wordt je zwart. Zo'n zwieren bui komt hier aan. Nou, hij heeft zijn nog net zijn telefoon, daar weer diezelfde boer al. En die zei, je moet voort wil komen. Dus, nou. Maar zoals ik zei, wie hij wel heel bepalend, ja. Wat waar zei Piet. Zijn versterren kwam hut binnen bij Oostenbrug. Dat Piet er nou net meer is voor hem een groot gemis. Maar hij zocht benam mijn mooie herinnerings op hem waarom. Toen weet ik wel, die hit krijg vers en toen kwam ik bij hem. Ik ging ook weer door Ries natuurlijk en Alex privé even onwippen van hoe liep het. Nou, ik zei, je leidt af en toe, maar daar kennen net mensen op. Nou, ik zei, hoeveel leidt erin? Nou, ik toch 3, 4. Nou, ik zei, daar kan ik er wel op. En ik roos bij hem op het ijs. Hij zei, denk maar op donder er maar net terug. En nou, zijn we dus altijd willen om het ijs hier wezen.